In Onderbanken werd vrijdagavond de Bufferrun gehouden. Dat is een hardloopwedstrijd over 5 en 10 kilometer door de 4 kerkdorpen van de gemeente. Aan de wedstrijd doen elk jaar enkele honderden hardlopers mee. Start- en eindpunt ligt in de Wiegelraderstraat richting buurtschap Viel. Volgens de organisatie beval de parcourswisseling van vorig jaar nog steeds goed. Dat is ons afgelopen jaar goed bevallen. De lopers zelf is het ook goed bevallen, ook de parcourswisseling. Het parcours blijft gewoon landelijk, ongeveer identiek als voorgaande jaren. En een 5 kilometer klinkt voor de loper ook wat beter dan een 6 kilometer eigenlijk. En ja, zodoende. Hoewel de Bufferrun niet valt in de categorie grotere hardloopevenementen zoals de Parenloop en de NC-cross, doet de Bufferrun niet onder voor de andere hardloopwedstrijden in de regio. Nou, een NC-loop, dat is een hele gerenommeerde cross, daar willen we ons niet mee vergelijken. Die NC-cross die staat toch al zeker 40 jaar en wellicht nog langer op het programma. Je moet ons vergelijken met een Pepijnloop, dat is een heel goed vergelijk, dat is een hele gezellige loop. De Heideloop, die wordt in het voorjaar staat geprogrammeerd en georganiseerd wordt door STB Landgraaf. Danekerbroek. Danekerloop, daar kun je ons ook mee vergelijken. Ja, absoluut. Dat soort wedstrijden moet je dan aan denken eigenlijk. Dan naar de lopers zelf. Na de cross voor de jeugdigen start eerst de 5 kilometer. Favoriet vandaag Jorrit van der Raad uit Schinveld. Hij won er de afgelopen jaren, maar is er vandaag nog niet zo van overtuigd. Nou, ik weet niet zeker of ik de favoriet ben, maar ik zal zeker proberen mee te gaan met de jongens. Ik heb ook na lange tijd, 6 maanden nou eruit gelegen met een stressfactuur. En ik ben blij dat ik hier weer mee mag doen, dus we gaan het zien. Wie verwacht jij dan je concurrenten? Nou, ik denk dat Griff en Frenke zeker zal meegaan. En verder heb ik om me heen gekeken, maar heb ik nog niet zoveel mannen gezien. Maar volgens mij Remco Rinia doet ook mee, dus ik denk dat we best wel een leuk veld hebben vandaag. De hardlopers gaan voortvarend van start en met een snelheid van zo'n 18 km per uur laten ze Bengelrade snel achter zich. Van der Raad gaat voorop en geeft die positie niet meer uit handen. De concurrenten zitten hem op zijn hielen, maar kunnen het tempo van de jonge Schinveldenaar nauwelijks bijbenen. Van der Raad wordt eerste, Griffin Frenke tweede en Johan Lempens derde. Bij de dames kwam Senna Driessen als eerste over de finish. Toch een overwinning vandaag, Jorrit. Ja, echt schitterend. Ik had totaal niet verwacht dat ik überhaupt mee had kunnen komen vandaag. Ik denk, ja, dan gaan we de eerste kilometer met volle bak. En ik had gelijk een gaatje, ik denk, ja, dan moet je maar gaan. We hebben alles of niets gespeeld. En bij kilometer 3 zei de trainer van, ja, je hebt het mooi gehad. En ik denk, volle bak door. En ik kon het toch pakken, dat is schitterend. En wat brengt dat voor de toekomst? Ja, ik hoop dat ik in oktober mee mag met de Limburgse talentgroep. En dat we dan, als we die hebben gestart, dat ik goed door kan bouwen voor de toekomst. En dan gewoon mooie tijden lopen volgend seizoen. En dan kijken waar we gaan komen en waar we staan. Bij de 10 kilometer schreef Roel Wijmenga uit Elslo de afgelopen edities van de Bufferrun op zijn naam. Hij wordt ook nu weer getipt als de nummer 1. Het zou de 4e keer kunnen worden. En ja, gewoon lekker lopen. Het weer is prima. Dus we gaan het zien. Vorig jaar 32:27. Snellere tijd vandaag? Wellicht. Ik loop niet per se voor een tijd. Meer gewoon om lekker hier te lopen. Altijd een gezellige wedstrijd hier in Bengelrade. Dus als er een leuke tijd uitkomt, is dat meegenomen. Het zal mooi zijn. Wijmenga met rug nummer 1 vol vertrouwen aan de start. Hij komt al snel op voorsprong en laat zijn concurrenten ver achter zich. Via het landelijke buitengebied van Onderbanken komt voor Wijmenga de finish in de Wiegelraderstraat in Bengelrade in zicht. In 31 minuten en 54 seconden verbreekt hij het parcoursrecord bij de Bufferrun. Hij is vandaag een halve minuut sneller dan vorig jaar. Maar boven verwachting. Net onder 32 minuten, dus zeer tevreden. We mogen het zo langzamerhand, mogen we het Roel Wijmenga run gaan noemen. Nou, misschien wat overdreven, maar ik kom er gewoon graag. Gezellig loopje, is even wat anders gewoon. Ja, leuk als je dan kan winnen. Een nieuw parcoursrecord. Ja, klopt. Ik geloof een half minuutje eronder, dus alleen maar leuk. En dat op je verjaardag? Ja, inderdaad. Ja, leuk cadeau. Dubbel feest. Zo is het. Oh, ja, je hoopt dat het niet aankomt op een eindsprint, maar
Oh ja, het was heel fijn om met hem te lopen. En dan had ik nooit zo snel gelopen natuurlijk. Als je iemand hebt om mee aan te trekken. En gelukkig had ik net genoeg aan op het laatste om die berg af te gaan. Lange benen, dat scheelt. Een tweede plaats, maar toch een stuk achter de winnaar. Ja, maar Roel kun je niet inhalen. Dat wist ik van tevoren. Dat gun ik die jongen van harte, zeker op zijn verjaardag. En ja, ik heb nog nooit voor Roel geëindigd, dus het is helemaal geen schande om daar achter te blijven. Dan is 2 is het hoogst haalbaar en daar ben ik heel blij mee. Roel Wijminga eerste dus, Remco Rijnia tweede en Roy Ploem derde. Bij de dames won Alice Jacobs.